Meneer Franklin, u was een man vol negatieve energie. U had zoveel problemen in uw leven. Wat voor problemen? Hoe wist u dat de negatieve energie daar was? Vanwege welke problemen? Ja, ik zat toen de tijd met veel, zeg maar, negatieve gedachten. Ik wist niet wat het was, maar op een gegeven moment begon alles bergafwaarts. Maar ik rookte ook sigaretten, maar dat is een deel van. Maar mijn probleem was meer een geestelijk leven. En hoe had deze problemen impact op uw leven? Wat voor invloed, wat voor impact had dat in werk, relaties en alles? Ja, mijn werk ging wel goed. Maar nadien had ik wel problemen met de relatie, de kinderen, moeder, zelf mijn familie. Die ging zeg maar, anders over me denken. Omdat ik een heel andere levensstijl had. Wanneer u zegt geestelijke problemen, wat bedoelt u daarmee? Dat wil zeggen dat ik mezelf niet meer kon vinden. Ik was altijd scherp en bewust van mezelf. Maar op een gegeven moment had ik geen controle meer om mezelf te zijn. Ik begon, zeg maar, geen dwaling in mijn hoofd, maar dingen begonnen in mijn hoofd zeg maar, tegen te werken. Dat ik ja, ik zat ook in de onderwereld. Maar, En hoe was het? Was het een gevoel dat iemand anders met u aan het praten was? U zei dat u kreeg veel negatieve gedachten. Was het alsof u een stem kon horen of zoiets? Nee, ik hoorde geen stem. Ik voelde een soort dwangbevel. Je moet dat doen. Je moet dat doen. Of 's avonds, als ik zeg maar, ik lag te slapen. En op een gegeven moment, ik kreeg een gevoel, je moet het huis uit. En ik liep gewoon, ik had een auto, ik had fiets of wat dan ook. Maar ik liep in een park, zeg maar, naar het centrum. En ik kwam daar, na 10 minuten, een kwartier, moest ik weer lopen naar huis. En dat dacht ik, oh ja, dat klopt iets niet in mijn leven. Dus dit gedragsprobleem, u kon u zelf niet meer zijn? Nee. En u kon dat ook niet beheersen? Nee. En heeft u hulp proberen te zoeken daarvoor? Ja, en hetzelfde probleem, want ze hebben ook een probleem. Ze konden mij niet zeggen wat aan de hand was. En hoe bent u eruit gekomen? Op een gegeven moment ik begon te denken, het kan niet zo verder gaan. Ik moet een oplossing vinden, want het wordt steeds erger. Oké. En in de carrière, eenmaal in de carrière, wat heeft u gedaan om de oplossing te vinden, om de kracht, uzelf weer te vinden en de kracht ook te vinden om dit soort leven te verlaten? In het begin was het echt moeilijk voor mij om te accepteren, want ik accepteerde niks van niemand. Ik was mijn eigen, ik was mezelf. Ik dacht nou, ik kwam daar en de pastor... U was ook eigenwijs? Wat zei je? Eigenwijs? Ja, meer dan eigenwijs. Ik dacht nou, wat ik weet, weet ik. Niemand hoeft mij wat te vertellen. En ik wist ook wat ik deed. Na uw eerste bezoek, hoe lang daarna merkte u dat uw leven net veranderen was? Het was nou nog geen 2-3 maanden. Oké. Dus het ging vrij snel? Ja, vrij snel. Hoe is het vandaag? Drinkt u nog? Rookt u nog? Het is al 10 jaar. Om de wereld niet meer? 10 jaar al. Het is afgelopen? 10 jaar is af. Niks. Ik zie niks wat voor mij schade zal leveren. Zie ik niet meer. En in uzelf, heeft u rust nu? Beschouwt u uzelf als een gelukkig mens? Ik slaap als een baby. En dat is daarom dat ik hier moest zijn. Anders zou ik sta vroeg op 6 uur bij zijn, maar ik bedoel, is een voorbeeld. Ja, ik ben gelukkig. Ik voel me goed. En dat ik zeg maar, ik zeg het gewoon, want het was een moeilijk woord voor mij om Jezus te uiten toen ik naar de kerk kwam. Het was moeilijk. Het was zwaar, pastor. Ik moest u kon zijn naam niet uiten? Nee. Ik had een hekel. Ik had een hekel aan Jezus.
Oké. Als pastor voor Jezus sprak voor de 10e, was ik echt zo boos. Oké. Maar nu zijn we over. Ja, tuurlijk. Anders was ik niet in de kerk. 10 jaar volhouden.